denk dat dat wel de kracht is tussen de supporters, de club en mij. Dat het soms ontzettend goed en ontzettend mooi was. En soms niet om aan te gluren was. Maar dat ik er wel altijd stond. En dat is wel een overeenkomst natuurlijk met de supporters. Die staan er ook altijd, bedoel je? Die krijgen hetzelfde voor hun kiezen, maar die staan er wel altijd. Ik heb me nooit verstopt. Ik heb nooit gezegd dat ik last had of iets dergelijks als ik dat niet had. Ik ben er altijd voor 100% voor gegaan. En dat is wat de supporters ook doen. En ik denk dat we elkaar daar wel in herkennen. En ja, dat zij daar dan een kopje van legende aanhangen. Is voor mij heel erg leuk, kan ik ook echt super waarderen. Aan de andere kant zijn er meer personen die heel veel voor de club hebben betekend. Maar laat ik het op deze avond maar mooi in stand houden, want ik ben er ook wel heel erg trots op. En ik vind het jammer dat Rio het afscheid neemt, want hier er best nog wel even tussen zitten. Van Barto, afscheid van Barto. Ja. Daar kom ik voor. Het is toch wel een man die altijd elke wedstrijd weer vol 120% geeft. Ik weet dat toen ik hem contracteerde kon hij kiezen uit Zwolle en Cambuur. En toen kwam hij bij me en toen zei hij van Zwolle was op dat moment de Eredivisie. Hij zei, ik heb de supporters gezien, ik wil voor deze supporters spelen. Je kan genoeg voorbeelden noemen uit andere Jupiler League clubs waar je komt. En waar de beleving stukken minder is. Nou ja, hier is het elke vrijdag of tenminste om de 2 weken bij een thuiswedstrijd is het feest. En is het leuk om te spelen. En de ene keer is het negatief en dan is het positief. Maar dat maakt de club wel tot wat de club is. En dat moeten we koesteren. Dat moeten we ook zeker altijd vasthouden hier in Leeuwarden. Want dat is de reden dat spelers bij Cambuur willen voetballen. Sleuren om alle keer iedereen er omheen te helpen. Hij maakt ze toch altijd weer op de juiste momenten. Het zijn Ajax toen voor de beker. Dat zie ik nooit even. 2 goals maken hij toen. Maar dan komt die bal bij Jerzy Hoefdraad. Ja, die paast aan naar Barto. Ja! Barto scoort! Hier is de beste aanval van Cambuur die het lekker in. Begint uiteraard weer bij Jerzy Hoefdraad. Barto komt die wel in voor de keeper Barto. Ja! Barto! Ja! Hoe is het mogelijk? 28 minuten spelen. Jongen, dit is een minuut van de wedstrijd. Als je ziet hoe hij het spelletje beleeft, dat een makkelijke conclusie is die te trekken is waarom hij geliefd is. Hij werkt altijd snoeihard. En dat is de basis en je merkt gewoon dat hij liefde heeft voor het spelletje. Ja, altijd de wil om het maximale eruit te halen. En wat ik al zei, op alle fronten. En dat maakt hem zo mooi eigenlijk. Als je 7 jaar bij een club hebt gezeten, dan is er wel aardig wat te bespreken. De meesten die aan tafel zitten, die spreek ik regelmatig. Dus het is niet zo dat er veel onbekende dingen zijn, maar op zo'n avond komen alle mooie momenten weer terug. En dat iedereen die kent de mooie momenten van Ajax, van Vitesse, van Feyenoord. En wat hier ook besproken wordt, dat zijn de kleedkamerverhalen. En dat is vaak het mooiste. En dan komen er weer herinneringen naar boven die ergens ver weg waren gestopt, maar die ontzettend leuk zijn. Als je zo lang bij een club zit, weet je wel, in voor- en tegenspoed. Als je dan niet de club de rug toekeert of wat dan ook en altijd trouw is gebleven. Ja, ik denk dat mensen dat sowieso wel kunnen waarderen. En dat zie je hem ook wel als mens. Want ik denk dat trouw wel iets is wat bij hem past. Zowel bij Harkema heeft hij in heel veel jaren gespeeld en nu ook bij Cambuur. En, ja, nogmaals, zijn type spel en de manier hoe hij is als persoon, dat straalt hij ook uit op het veld. En ik denk dat de mensen zich daarmee kunnen identificeren. Wat is het meest bijzondere moment dat jij hebt meegemaakt met Martijn Barto? Er zijn zoveel momenten, maar wat er net ook al werd gezegd, de 4-3 tegen Vitesse, dat was een prachtig moment. Nu komt hij nog dat, hier er voorbij, maar die voorzetten bij Werhinnen. Bij Barto, ja! Je verwacht altijd niet zo heel veel. Maar als je dan ziet wat voor moeite de mensen hebben genomen. En ik zie op het laatste nog een nieuw spandoek hangen. Ja, dat zijn allemaal van die dingen die je niet verwacht en die toch gebeuren. En dat zijn vaak de mooiste dingen. En ik heb ze op het veld bedankt. Ik wil ze hier nog een keer bedanken. Fantastisch. En dat is ook tegelijkertijd wat de club groot maakt. Hè? Al die supporters die hier altijd zitten. Dus dat is hartstikke mooi voor de club en dat blijft ook wel. Dus de club kan wel vooruit. Dat komt helemaal goed. Ga van genieten. Ja, zeker. Ga ik doen.